Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep. Hartelijk welkom bij de Sportarena en deze keer gewoon vanuit de studio. Geen motocross meer op locatie, dat levert te veel blauwe plekken op. Hier in de studio Limburgs tophandballer in de Bundesliga, Arjan Hane. Ja. En we gaan natuurlijk bij de herstart van de competitie in de Eredivisie en in de Jupiler League bijpraten met eigenlijk de maestro van de Limburgse trainerschilden, Sef Vergoosen. En zoals altijd hebben wij een club van de week. Deze keer biljartclub De Preuvers uit Afferden. Ja, dat mag ook. Jullie mogen voor jezelf klappen. En daarbij meegekomen, tweevoudig Nederlands kampioen biljarten, Raymond Zwerts. En Raymond, je hebt je oud-trainer Hans Tonen meegenomen. Hans, Raymond, welkom over. Dankjewel. Raymond, met jou te beginnen. Van harte gefeliciteerd nog, als ik het goed heb. 2 maanden, november, begin december, 2 keer Nederlands kampioen. Ja, klopt. Kun jij uitleggen in welke discipline? Wij hebben, momenteel hebben wij één eliteklasse en dat noemen ze de ereklasse. Waarin wij met 14 spelers door heel Nederland gerechtigd zijn om in te spelen. Want dat wordt bepaald door Moyenne-grenzen. Er zijn bepaalde gemiddeldes die je speelt over je aantal wedstrijden. En ik heb... Afgelopen november heb ik mijn eerste titel gehaald van dit seizoen in het 47-2. Dat is een spelsoort die wordt gespeeld met 9 vakken op een tafel. En tussen ieder vak zit een afstand van 47 centimeter. Dus vandaar ook dat de 47 daarin aangeduid wordt. En ik mag in ieder vak dan 1 punt maken. En bij mijn volgende punt moet een van de andere 2 speelballen, dus niet mijn eigen speelbal, maar de andere 2 moet over de lijn zijn geweest. En die mag wel weer terugkomen in het vak. Dus het is een seriespel, noemen wij dat. Ja. En dan moet je je voorstellen, als je het vertelt denk ik al, oh, dat is lastig. En dan heb jij gewoon een gemiddelde op dat Nederlands kampioenschap 47-2 van 134,61. Ja. Dat is bizar. Ja, dat is een Moyenne, dat is het tweede Moyenne aller tijden gespeeld in Nederland. Ik weet, in midden jaren 80 is ooit een keer een Moyenne van 150 gespeeld. Maar dat was over 350 caramboles. Dus dat is niet daarmee te vergelijken. Dat zijn weer 2 andere uitersten natuurlijk. Ik heb over 250 caramboles gespeeld. Dus ik heb iets van 1,8 beurt zeg maar, per wedstrijd gespeeld. Ja, dat is ongelooflijk. En andere Nederlands kampioenschap was in een 71-2 kader. Dan zijn die vakken dus 71 centimeter. Ja, dat zijn 6 vakken. Dus dat spel is wel weer een stuk moeilijker. Dus je hebt ook een stuk minder vakken. Maar je speelt ook een kortere afstand naar de 200 punten. En wij spelen dan, we hebben de finale afgelopen jaar met 8 spelers gespeeld. Ja, de discipline is gewoon, het is een hele moeilijke discipline. En ja, als je daarin door wilt breken, dan ja, dat zijn toch wel de toppers van Nederland die daar aan de NK's deelnemen. Ja. Ja, Raymond, jij bent pas 24, je bent een uitzonderlijk talent. Was volgens mij ook op 1 na de jongste in die eliteklasse ooit. Waar eindigt dit? Ja, momenteel moet ik ook. Ik heb een part-time baan. Mijn verdiensten van biljarten die zijn niet zo heel groot. Ik zou ervoor kunnen kiezen om niet te gaan om mijn werk daarbij te laten vallen. Maar ik wil gewoon een sociale zekerheid hebben om toch ooit als volwassene ook een huis te kopen. En ja, die zekerheid heb je in de sport gewoon niet. Want het is op het moment sowieso heel slecht qua sponsoring ook. En ja, ik denk dat onze sport daarin ook wel heel hard getroffen wordt, omdat wij niet, wij zijn geen echte grote sport. En wel heel veel mensen die biljarten in Nederland. Het was ooit toch echt een televisiesport, dat zie je de laatste tijd steeds minder. Ja, dat is vroeger had je Keulemans en Jaspers en die jongens die spelen nog allemaal. Maar het is gewoon veranderd qua budget van televisie, van sponsoring. Het hangt gewoon af van de sponsoring. En ja, en begrijpelijk, die trek je niet naar een biljartzaal. Nou is jouw biljarten met de paplepel zoiets ingegoten. Toch trok je op een gegeven moment in Afferden de Maas over. En volgens mij kom je dan in
Wat is het, Malden? Boxmeer. Boxmeer. Ja. Boxmeer uit, om nog speciaal bijles te krijgen, als ik het zo mag noemen, van Hans. Ja. Hans, ervaren biljartgrootmeester. Hans Tone, hoe oud was hij toen hij voor de eerste keer binnenkwam? Ik zal dat het verhaal van vooraf vertellen. Ik werd gebeld op een gegeven moment, dat was in 98, in de herfst, door een zekere Toon van Hees uit Afferden. En die zegt, nou, hier in het dorp is die klein manneke. En dat kan al hartstikke goed bejaarden. Dat zien we ook op de foto's. Ja, en jij bent trainer, zegt hij, dat is iets voor jou. Moet hem maar eens bellen. Nou, ik denk, ik zal eens bellen. En toen kreeg ik hem aan de telefoon en, pap. En die gaf hem al meteen naar pap. Maar, hoe oud was je toen? Toen was je 10. 10, oké. En ik zei tegen vader, nou, ik hoorde dat die jongen van jou graag of goed kan bejaarden. Ik zou hem dat wel willen leren. Ja, nee, maar hij doet al voetbal en hij doet al fietscross. Ik heb er eigenlijk niet zo'n zin in om ook nog te gaan bejaarden. Nou, ik vertelde dus dat ik binnenkort een toernooi ging organiseren voor jeugd in Boxmeer. En ik zei, als je daar nog eens aan meedoet, misschien vind je het leuk en misschien is het ook in één keer af. Kunnen we dat afspreken? Nou, dat hebben we afgesproken. Nou, hij kwam als kereltje en die zat bij pap op de schoot met zijn stok. En hij mocht en hij rende naar dat bejaard. En als je die ogen al zag, dan wist je. En dat was in één keer, ik zei, daar wordt hij. Een echt natuurtalent. Ja, daar wordt hij. En we hebben een clubje opgericht. Van mensen met een lelijk gezicht is normaal. Nee, niet dat clubje. Ik maak hem even af. Niet dat clubje. Nee, oké, Maar dat we is hebben al een clubje opgericht met een paar jongens meer die daar uit Boxmeer kwamen. Ja. Die graag willen bejaarden. Nou, we hebben zondagsmorgens gingen ze bij ons trainen. De ene week en de andere week was het competitie. En hij ging dus heel snel vooruit en hij was gewoon niet bij. Nou, 2 jaar na die datum was hij al Nederlands kampioen bij de jeugd in de 4e klas. Nou, dat was grandioos. Grandioos. En het ging alleen maar omhoog. Dan komt er een moment dat jij dus die andere sporten laat vallen en je focust op dat biljarten. Ja, ik werd op een gegeven moment ook... ik heb heel lang gevoetbald, maar op een gegeven moment word je gewoon bang. Biljarten was gewoon zo belangrijk en ik durfde gewoon, ik durfde gewoon niks meer te riskeren. Ik weet, toen ik een jaar of 16 was, was ik al financieel al gedeeltelijk afhankelijk van mijn biljarten. En toen verdiende ik toch... Meestal verdien je dan de stapgeld op die leeftijd. Ja, maar dat was bij mij dus niet zo. Maar ik heb daar de keuze gemaakt van ik wil gewoon ik wil daar de beste in zijn. Ik wil door naar de top, ja. Ja, je bent momenteel de beste in Nederland. Waar eindigt die ambitie? Wat wil je bereiken? Ja, het is momenteel zo. We hebben in het driebanden daar ben ik nu ook me langzaam zo aan het profileren, zeg maar. Ik ben wel. Je zegt het heel voorzichtig. Ik begrijp er eigenlijk uit dat het al heel goed gaat. Ja, het gaat wel heel aardig goed. Ik speel in de eerste divisie in Nederland en dat is nog bescheiden, want ik wil het rustig aandoen. Ik wil niet dat mijn andere spelsoorten, want ik speel alle spelsoorten, ik wil niet dat er iets onder gaat lijden. En ik wil gewoon later, of het liefst al zo snel mogelijk, wil ik de wereld over. Want er zijn wereldbekers in Korea en noem het overal maar op. En dat is voor mij het doel, daar wil ik heen. Daar word ik beter. Ik word hier ook beter, maar van die toppers, daar leer je gewoon heel veel van. En om daarmee te concurreren, dat is gewoon heel belangrijk. Ja. Dan weet ik dat je ook nog af en toe tegenwoordig getraind wordt door de Belgische bondstrainer Johan Klaassen. Daar moet je ook een stukje voor rijden, België in? Of? Ja, ik speel momenteel in Doetinchem, hè? In Doetinchem. En dus ik rij eigenlijk ik rij heel veel. Ik rij naar Enschede voor mijn driebandenwedstrijden. Ik rij naar Doetinchem voor mijn competitie. Ik speel in België competitie. En dat is vaak op maandagavond. Dus en dan moet ik ook nog regelmatig een keer naar mijn trainer. Ja. Dus ja, je moet het allemaal wat bijhouden. Ja. En wie betaalt dat allemaal? Zelf. Ja, dat is echt hobby nog steeds. Ik kan het compenseren met mijn wedstrijden. Dus we hebben zeg maar ook onze contracten bij teams. Ja. En dat kunnen we zelf onze prijs bepalen wat jij wil verdienen op een dag. En die prijs die is in de jaren heen wel wat gestegen natuurlijk. Maar daar teken je contracten voor. Dus die heb jij voor 3 jaar heb je bijvoorbeeld een zekerheid dat je bij dat team terecht kunt. En financieel naast mijn part-time maar kun je baan. een indicatie geven? Want ik bedoel, ik kom uit de voetbalwereld. Het zullen niet die salarissen zijn die ze bij het voetballen betalen. Nee, als je het goed doet, dan kun je daar
wel een maandsalaris van een overhouden. Dus het is mogelijk om prof te zijn, maar ja, de grote extra's die je in de voetbalsport is, dat er wel de extra nullen die erachter staan, die zul je bij ons nooit terug gaan vinden. Dat kan niet. Nee, maar dus als jij die wereldbekerwedstrijden gaat spelen, dan loopt dat weer een beetje omhoog. Ja, bij het biljart is het zo, ja, meestal zit je top zo tegen je 30ste. En ik ben nu 24, dus ik heb nog echt wel een aantal jaren om daar hard aan te werken. En dan wellicht te zeggen van wil fulltime prof zijn. Ik wil lesgeven, ik wil training geven, ik wil de wereld over. En dat zijn dingen die ik nou nog niet, wat mijn ambities wel zijn, maar wat ik nou gewoon nog niet waar kan maken. Bij het voetbal zeggen ze, als je slechte wedstrijden wint, word je kampioen. Ik zag bij het gemiddelde, bij het 71-2, dat je eigenlijk pas qua gemiddelde op de 4e plek stond. Maar je bent toch kampioen geworden. Ja, dat is iets wat ik in het verleden nooit kon. Ik ben zeg maar een biljarter die was ik altijd, die heel makkelijk speelde. Maar als het moeilijk werd, dan werd het voor mij gewoon heel moeilijk om te winnen. En nou heb ik daar, bij ons is het toch, de sport is heel mentaal gericht. Dus ik heb daar heel veel in geleerd. En ik ben daar mentaal ook wel heel sterk door geworden. Om door de slechte momenten gewoon het toernooi winnend af te sluiten. En dat is wel, dat geeft ook vertrouwen voor de toekomst natuurlijk. Maar ja, je weet uit ervaring weet je dan dat je dat kunt. En je moet het op dat moment dan nog wel altijd doen. Ja. Hans, je volgt hem op de voet nog, neem ik aan? Op de voet, ja. Probeer. Wat denk je dan als hij Nederlands kampioen, tweevoudig Nederlands kampioen wordt? Ja, nou, ik heb altijd al gezegd, jij wordt de beste. Dus voor mij is het, als ik zijn techniek, ik ken zijn hele, van binnen en buiten. En dan weet ik eigenlijk, hij kan het. Dat lukt niet altijd natuurlijk, hè, maar als hij goed in zijn vel zit, dan is hij gewoon de beste. Klaar. Nee, er is niemand beter. Zo makkelijk is het. Maar ja, dat lukt niet altijd natuurlijk. Wij gaan hem vanaf nu uiteraard volgen. Onthoud die naam. Raymond Zwerts uit Afferden. Nederlands kampioen biljarten en binnenkort in alle spelsoorten. Als ik het goed... Raymond, heel veel succes. Hans, moedig hem goed nog aan. En, wij gaan naar een andere sport. Wij gaan naar het handbal toe. En dat doen we met onze tafelgast Arjan Hane. Dankjewel trouwens. Arjan, dan weet ik dat jij... Welkom trouwens. Dan weet ik dat jij ook nog wel af en toe... niet vaak in een kroeg komt. Doe je ook nog wel eens een... Nee, helaas niet. Niet biljarten? Nee. Ik heb wel eens vaker gedart, maar dat is ook weer... biljarten af en toe, maar niet in een kroeg. Nee. Soms af en toe thuis bij de jongens, maar vrij weinig. Ja, we hadden vroeger dat spel met die gaten aan het einde. Hè? En in de midden die knoppen. Ik zeg, daar was ik kampioen van Horn. Dat is heel lang geleden, in de middeleeuwen. Arjan, ik zei net in de aankondiging, Limburgs misschien wel beste handballer, maar jij bent eigenlijk al redelijk vroeg van Eurotech Bevo vertrokken naar Duitsland, naar Lemgo. Waar ligt dat? Lemgo ligt 20 minuutjes van Bielefeld. En Bielefeld ligt in de buurt van Hannover. Dat is ongeveer 275, 300 kilometer van Venlo. Zo, dus de kop van Noord-Rijn-Westfalen, als ik het goed... Hoe kom je daar? Ja, met de auto, dat snap ik. Maar hoe ben jij daar terechtgekomen? Wij zijn toen in 2009 hebben we de finale gespeeld met Bevo. En toen was Wim Noorman van Eurotech, die was toen sponsor. En die heeft mij toen, die had contact bij die club, die ook mensen die daar sponsor waren. En die hebben toen gevraagd of ik een keer bij Lemgo mee wou komen trainen. Dat heb ik toen een week gedaan. Dan ben ik daar op proeftraining geweest, een hele week. En toen ging het zo goed dat ze me toen een contract aan hebben geboden. Toen heb ik de eerste 3 jaar in het tweede gespeeld. En nu sinds dit jaar in de eerste liga. Ja. Nou is Lemgo niet de eerste, de beste clubs. Ik bedoel, meervoudig Duits kampioen. Pokalen, Zieger, Supercup winnaar. Maar ook Europees hebben ze bekers al in de kast staan. Dat moet een gigantische uitdaging zijn dat je daar mag gaan handballen. In het handbalmekka van Europa. Want dat is Duitsland toch? Ja, Duitsland is inderdaad, wat je zegt, de best, of zo noemen ze het, de sterkste competitie ter wereld. En het is gewoon een droom die uitkomt. En ik heb altijd vroeger, toen ik nog in Nederland op de bank zat, thuis heb ik handbal gekeken. En dat was altijd voor mij een groot voorbeeld. Dat was Florian Keerman. Ja. Die speelde bij mij op dezelfde positie. En nu speel ik samen met het grote voorbeeld. Ik heb een interview teruggezien toen je heel jong was. 12, 13, weet ik niet. Ja. Daarin stond dan, Florian Keerman is jouw voorbeeld.
Ja. Dat lijkt me toch waanzinnig als je dan naar Duitsland verkast en je komt in dezelfde ploeg. Met Florian Keerman, waarmee je dus ook nog eens op dezelfde positie speelt. Ja, dit jaar concurreer ik met hem. Dus het is toch heel mooi eigenlijk. Als je ziet, vroeger keek je ernaar. En nu moet je met hem concurreren. Dat had ik zelf eigenlijk nooit gedacht. Ja, wie wint die concurrentieslag? Want hij is 36 al. Jij hebt nummer 36 en hij is 36. Ja, hij is 36. En het is moeilijk. Bij ons is het zo, we spelen gewoon heel veel wedstrijden. En de trainer laat ons gewoon beide spelen. Dan is het de wedstrijd tot je 15 minuten speelt, dan speel je 10 minuten. Dus is het altijd even wat de trainer ervan zegt of wat hij ervan denkt. Tegen welke tegenstander je speelt. En dan is het kijken hoe hij erover denkt. Nou was jij bij Bevo, vond ik dan een technische handballer. Ik was redelijk verbaasd toen je naar de Bundesliga ging. En ik denk, de Bundesliga staat toch bekend om fysieke competitie. Ik denk, dat moet Arjan maar eens eerst zien te overleven. En zeker zoals je net al zei, je hebt 3 jaar in het tweede gespeeld. En dat wist je eigenlijk van tevoren, dat je via het tweede op moest werken. Dat lijkt me gigantisch zwaar. Ja, het is gewoon, de competitie tussen Nederland en Duitsland is gewoon een wereld van verschil. Je moet zien, in Nederland is het handbal heel snel. En in Duitsland is het eigenlijk alleen maar fysiek. Dus daar wordt gewoon elke dag, meestal 3 tot 4 keer in de week hebben we krachttraining. En dan wordt gewoon je ziet er nog een klein beetje uitgebouwd boven. Ja. Nee, en er wordt gewoon heel erg aan gehamerd. En snel als ik mezelf zie trouwens. Hè. Ja. Nee, daar wordt gewoon heel erg aan gehamerd. En dat vinden ze gewoon belangrijk in Duitsland. En je ziet het gewoon, de sport is gewoon keihard. Je moet heel veel klappen krijgen, maar je kan ook klappen uitdelen. Dus het is van beide zijden. Ja, maar je hebt je dus doorgezet in dat tweede team. Want je maakt het volgens mij de een naar de andere goal. Je bent linkshandig, dus dat betekent in handbal dat je aan de rechterkant speelt. Ja, rechterhoek. Opgewerkt tot de eerste, maar het is niet zo dat je nou veel alleen maar op de bank zit. Je hebt er ook al 22 gemaakt volgens de statistieken dit seizoen. Ja. In 14 wedstrijden. Ja, ik heb op het begin van het seizoen pech gehad. Toen heb ik mijn duim gebroken. In een wedstrijd een speler had mijn duim vastgepakt en toen gebroken. Kan gebeuren. En daar heb ik toen een paar weken eruit gelegen. Dus toen heb ik veel dingen gemist, veel wedstrijden. Toen hadden we net veel wedstrijden in die periode. Maar op zich, hoe het nu gaat, ben ik wel tevreden. Dus, dan vraag ik me af. Je bent heel lang buiten beeld geweest bij Oranje. Terwijl je toch in de Bundesliga speelt. Denk ik, zoveel goede handballers hebben we nou ook weer niet in Nederland van dat kaliber. En dan word je eindelijk opgeroepen. En dat is net op het moment dat je je duim gebroken hebt. Ja, toen ik opgeroepen werd, toen had ik inderdaad net mijn duim gebroken. Maar toen, normaal staat ervoor als je een duim breekt 6 weken gips. En wij hadden toen een belangrijke wedstrijd. Toen hebben we gezegd van dan halen we na 3 weken gips halen we het eraf. En dan kijken hoe de duim ervoor staat. Ja, en toen had ik geluk, toen stond hij er goed voor. Dus hij stond recht en ik kon spelen. En toen heb ik die wedstrijd gespeeld. En toen ben ik daarna eigenlijk meteen met het Nederlands team mee geweest. Ja, dus en ben je nou in het Nederlands team inmiddels een vaste waarde? Of? Ja, ik heb nu pas 2 wedstrijden gespeeld. Dus, nee, maar ik bedoel, je mag weer om een uitnodiging rekenen, of weet je nog niet? Ja, ik hoop het wel. Tenminste, ik heb een steentje bijgedragen. Ik denk dat ik het ook goed gedaan heb. Ja. Tenminste, als ik het zo voor mezelf spreek. Dus ik hoop wel dat Mark Schmetz me dan dadelijk weer een uitnodiging stuurt. Ja, ook een Limburger, dat moet er haast wel. Ja. Wat is voor jou de belangrijkste wat is er bij jou voornamelijk veranderd door de transfer naar Duitsland? Ik ben gewoon veel meer op mezelf geworden. Als je ziet, ik heb thuis nog bij mijn moeder gewoond en bij mijn vader. Mam is nou ook hier. Ja. Gezellig. Dus je gaat naar een ander land. Je gaat naar een heel ander land, heel andere cultuur. Ik heb toen damals met mijn vriendin samen gewoond. Die is nou weer teruggegaan omdat ze gewoon heel erg heimwee had. En het is heel anders. Want beide konden we niet heel erg goed Duits. Dus je moet je gewoon heel erg aanpassen. En je gaat van 4 keer trainen in de week in Nederland naar 10 tot 12 keer in Duitsland in de week. Dus. En je speelt gewoon, de wedstrijden zijn op een hoger niveau. Je speelt veel meer wedstrijden. Het is allemaal veel professioneler dan hier in Nederland. Ja, maar dat heeft met jouw mentaliteit ook wat gedaan? Of heeft dat er altijd al in gezeten, dat vechtersbaasje? Ja, ik denk wel dat vechtersbaasje wel. Dat moet wel. Ja. Nee, ik bedoel, ik ging altijd wel in de strijd voorop. En ik moet zeggen, ik heb in Duitsland heel erg geleerd dat ze heel gedisciplineerd zijn. Als je ziet, je moet geen frivoliteit die Nederland permitteren. Nee, je moet gewoon
elke training die er is, moet je 100%. Als je dat niet doet, ja, dan word je ook bestraft en dan zit je gewoon een wedstrijd op de bank. En ja, je moet toch elke training, elke keer als je rent of krachttraining doet, dan moet je toch 100% geven. Want de trainer ziet het en je speelt gewoon niet. Dus dat heeft de consequenties. De dan. concurrentie is ook zo groot. Ja. Dan. Ja. Duitsland, zei al, is het mekka van het handbal. Hoe beleef je zo'n wedstrijd? Hoeveel toeschouwers zitten er in totaal? Ja, bij ons kunnen er 5.500 in. En op het begin van het seizoen was het moeilijk, want we hadden natuurlijk slechte resultaten door financiële problemen in de club. Ja, bijna failliet. Ja, bijna failliet. En ja, toen we terugkwamen uit China hebben we het horen gekregen dan dat we bijna failliet waren. En toen hebben ze toch nog een grote sponsor gevonden. En die heeft een mooi bedrag gegeven. En daardoor zijn we eigenlijk toch erin gebleven. En op het begin van het seizoen zaten er 3,5. En nu is het toch bijna de laatste maanden is het toch bijna elke keer de hal uitverkocht. Ja, jullie hebben een tussensprint gemaakt, staan nu in de middenmoot. Ja. Met eigenlijk, het kan alle kanten nog wel. Ja, het zijn 5 punten van boven en het zijn 7 punten van onder. Degradatie, dus het kan nog alle kanten op. Ja, ik zag dat een andere bekende ploeg die veel gewonnen heeft, Gummersbach, staat één al laatste. Ja, die krijgt het heel moeilijk. Maar ja, je ziet, het is gewoon heel moeilijk. Het zit allemaal heel dicht bij elkaar. Dus je kan ook zomaar 5 wedstrijden winnen en je staat weer op de 10e plaats. Dus het kan van alle kanten op. Dan kom je regelmatig bij je eerste liefde, zeg ik dan, Bevo. Ja. Daar gaat het niet goed. Nee, ja, ze hebben nou afgelopen zaterdag dan tegen Hurry Up uitgewonnen. Ja, en, dat is op zich een mooi proces. Ja, daarom. Dus ze zijn eigenlijk nog volop in de race voor de play-offs. Dus ik hoop dat ze het nog halen, maar ja, wordt moeilijk. Lastig. Ja. Gaat je dat nog aan het hart wat daar gebeurt? Of, Tuurlijk. Ik heb wat was het, 2 weken geleden heb ik nog een keer meegetraind. Ja, dat had ik al begrepen. Ja, het zal altijd mijn club blijven. En ik heb ook gezegd, als ik terugkom naar Nederland, dan Alleen is Bevo. alleen de Bevo waar ik zou gaan spelen. Nou, nog niet, denk je nou, we zenden altijd bij TVL de handbaldagen uit. Nog niet gevraagd als gastspeler bij de handbaldagen? Of is dat sowieso bij die Duitsers niet in vragen? Jawel, het kan wel. Alleen het is gewoon, qua verzekering is het moeilijk. Je kent het, omdat ik natuurlijk in Duitsland verzekerd Daar verdien je geld als je hier geblesseerd raakt zit te zijn met die gebakken peren. Ja, dan betalen ze niks meer. Dus Nee, dan dat gaat niet. dan wist ik het ook. Arjan, jouw ambitie? Je bent 27, wat wil je nog Nee, bereiken? 25. Zo. 25. Oh, dan heb ik de verkeerde aan tafel. Nee, foutje. 25 uiteraard. Ja. Wat is je ambitie? Ja, zo lang mogelijk nog in Duitsland spelen. Ik bedoel, ik moet zeggen, Lemgo is net een club als Bevo, is ook zo'n familieclub. En daar voel ik me op gemak. En ja, daar wil ik toch nog wel 5 tot 8 jaar spelen, hopelijk. Als het met het lichaam mee zit. Ja, dat klinkt mooi. Je noemt als eerste en als enige Lemgo. Ik hoor je niet over Oranje praten. Is dat in een handbalsport, is dat toch nog een achtergeschoven kindje, dat nationale team? Ja, ik denk gewoon omdat het in Nederland moeilijk is. We spelen wel wedstrijden. Alleen ja, er zijn minder faciliteiten voor. Want we komen eigenlijk, als we een wedstrijd spelen, 3 dagen of 2 dagen van tevoren bij elkaar. En als je ziet in Duitsland, die hebben in een jaar hebben die 10 bijeenkomsten. En wij hebben er misschien 1 of 2. Dus ja, en daar is gewoon het geld niet voor. Dus daarom concentreer ik me liever op de club. Tuurlijk, het nationaal team is heel mooi meegenomen. En daar zou ik ook altijd voor willen spelen. Alleen ja, de club is toch waar je het eigenlijk voor doet. Ja. Dus, laatste vraag. Laatst hebben jullie tegen de nummer laatst ook gespeeld, Toesem Essen. Daar speelde een oud-collega van je, Toon Leenders, de andere Limburger, die trouwens ook goed doet in de Bundesliga. Alleen, ze staan dus laatste. Een grote afvaardiging vanuit Limburg was aan het kijken. Nee, dat was mooi. Ja, allemaal vrienden en oude mensen van de Bevo, die waren allemaal daar. En nee, het was een mooie wedstrijd. Nee, ze komen nog naar jullie? Ik hoop het wel. Ja. Dus mensen kunnen nog een kaartje kopen. Ja. Nee, maar het is absoluut de moeite waard. TBV, wat staat dat voor, TBV? Turn- und Ballverein. Ja. Turn- und Ballverein Lemgo. Tophandballer Arjan Haan. Wij gaan ook van hem nog veel horen. Arjan, bedankt. En ik ben heel benieuwd hoe je dadelijk met voetballen eraf gaat brengen. Dat gaan we daar zien. Hier schuift Sef van Goossen dadelijk aan. Maar wij gaan eerst naar de reclame. Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep.